Ken je die van South Park, van The Biggest Crab? Biggest Crab, nee. Dat hij de grootste kut al heeft gelaten zo, met Bono. Hé? Of Bono. Ja. En toen kwam Bono van, nee, ik heb het op de kop gebroken. Maar Bono was gewoon de crab zelf, weet je wel. Hij was zo'n wereldrecord. Heel groot. Hij is een crab. Crappy face. Bono. Hello, hello. Yeah, yeah, yeah. Komt hij zo weer South Park. Hij is typisch, jong. Hij heeft goed gedaan, jong. Hij is echt typisch Bono. Hello, hello. Yeah, yeah. Hij komt zelfs als hij op beeld Van staat. laatst was Britney Spears. Take a picture. Ja, kut hè. Kanti! Why? Why, Cartini? Geef hem in de hoofd. Shoot, it's the ball. It's The ball. Nee! Hallo, nice! Yes, now, shoot at that. Hallo, no. My ass crack. You're dirty. Kijk, want hij stikt. Oh. Jij dan? The ball. I'm scared. Stop, get out. See? I want to make it stop. Nou, dan komt weer zo. Hallo jongeman. Je bent veel te zwaar om dat je dit probleem hebt. Een kleintje. Haal dat even Toch normaal, jongen, het is een kleintje. Ja. Normaal jongen, je is veel te zwaar. Kleintje bloed, ja. Niet van dikke mensen zoals jij. Oh. Kindtoet. Zit ik in mijn pers, jongen. Hier. Zit in de stand. Stop it. Ja, wel, bang hoor.